Fjouwer Kiedijs mat Marleen van Dorp hier de drokke diekoerstekken op Weinerskwallen. Vrachtauto's maken de situatie nog gevaarlijker. Als ik dan het soms spannend vind als het te druk is, dan loop ik gewoon naar mijn moeder en dan helpt mijn moeder me met oversteken. Het bedrijf dat om de diek werkt, Jansma, had de put kregen omdat ze verlichting jou op skwal hoe verkeersveiligends. Dat zou vaker matten. Ik pleit ervoor dat de provincie het in het bestek zet. Als het in het bestek zit, dan moet iedereen zich eraan houden en dan gebeurt het ook. Want anders dan is het dat dingen aannemen door het al door het net, dan is het net duidelijk. Let duidelijk wijzen. Verplichte verlichting dus om skwal bij grote projecten. De provincie had er op zelfs wel eerder naar. Ik vind dat een goed idee. Ik moet wel even juridisch uitziekje atjesoks juridisch verplichte kind in contracten. Maar dat standaard ondernemers, bouwondernemers in Friesland, zeggen van voordat wij aan het werk gaan, geven we eerst bij de squalendel om hun sjen te litten dat het gevaarlijk is als het op die fiets is als baan. En was dan dwangmust? Nou, dat vind ik een heel goed idee. Voor de band in de dag leerzaam, lieke goed als leuk. Ik had eerst toch niet gedacht dat ze zo weinig zagen.